een stukje uitleg over het rustmatje wat we graag gebruiken in de jacht en eerdaags ook op de sub. De hond gaat rust verkiezen boven het bemoeien met de prikkel. In dit geval is de prikkel een voertje wat ik in het bakje ga leggen. In andere gevallen bouwen we dit uit naar dummies die rondvliegen, ballen die langskomen. Nou, alles wat voor de hond interessant is. Als hij ervoor kiest om rustig op zijn matje te blijven, dan levert dit hem zijn prikkel op. Ik pak het dan uit het bakje en geef het aan de hond. Goed. Vida herkent deze oefening. Vandaar dat hij al vrij snel niet met de prikkel bezig blijft, maar mij aankijkt. Dat is wat ik alle keren geklikt heb. In eerste instantie zal je met een hond die dit nog niet kent, je hand boven het voertje houden. Totdat hij er even mee stopt, dus even niet meer bezig is. Dat doe je gelijk een klik geven. En vervolgens pak je het brokje uit het bakje en geef je aan de hond. Goed. Ga niet te snel. Want als de hond het brokje toch te pakken krijgt, heb je je oefening eigenlijk verpest. Goed. Ik wacht nu dat Vida wat langer me aankijkt. Goed. We gaan de fase wat moeilijker maken door het bakje dichterbij te zetten. Hou je hand dus in aanslag. Goed. Hij mag het niet zelf pakken. Als hij het negeert, goed, krijgt hij het van mij. Goed. Weer een volgende fase is dat je gaat afwisselen in het zelf geven van het koekje en de hond toestemming geven om het koekje te pakken. Goed. Goed. Pak het maar. Goed. Uiteraard geef je het vaker zelf uit je hand dan dat hij het mag pakken. Pak het maar. Goed. Weer een verdere fase. Ga je aan de hond ander gedrag vragen alvorens die zijn prikkel, zijn koekje, mag gaan pakken. Vida, hiel. Keurig, pak het maar. Uiteraard krijgt hij een beloning voor het zelf weer op zijn matje gaan liggen. Uiteindelijk maakt het niet meer uit of zijn allerfavoriete dogdance speeltjes of dummies of voertjes naast hem liggen. Hij wacht tot ik hem aankijk en ik zeg goed en geef hem zijn koekje. Of ik zeg goed en zeg pak hem maar. Pak hem maar. Goed zo, man. Dankjewel weer voor de demo, Vida.